Dit is Ieper Lospul Bantegeer, maar we zijn net in Bantegeer. Dat is al het punt hier. We zijn hier op Margipolen. Dat is een eiland in het Tjoekermar. En het grootste verhaal gaat over Lodo van Hamel. En Lodo van Hamel was ons eerste geheim agent in Nederland. En die had hier op mijn bootje op een mar vaart. Hij is oppikt door een wettervleentugje door de Engelsen. Alleen dat is nooit gebeurd. Hij is verred en de Duitsers hebben hem uiteindelijk oppikt. In beknopte vorm is dat eigenlijk het verhaal. Ik wil graag een stuk speelje meidje wat van hier is, wat op dit plak relevant is. Dus ik ben ziek gegaan, lezen gegaan van wat ben hier de verhalen. Nou, dat is natuurlijk het mythische verhaal Tjoeke en Margje, het ontstaan van het Tjoekermar. En er zijn wel meer verhalen. Die zitten er uiteindelijk ook in. Maar het verhaal van Lodo, dat griepte me wel het meeste. Ik denk van, ja, dat is een mooie rare tree. Het is een avonturenverhaal. Het is een tragisch verhaal. En daar kan ik mooi alles eromheen bruiden. De diversiteit zeg maar, van de rol is gewoon heel erg leuk. Maar persoonlijk vind ik de emotiespelen toch wel het mooiste. Dus de laatste scène, wanneer ik echt een peerklauzen heb, waar ik gewoon mijn hele verhaal vertel, nou ja, dat bouw ik dan ook op. Totdat ik echt, ik brek naar het publiek daar. Ja, dat viel ik in mijn lief. Dat vind ik heerlijk om te spelen. Hoe is dat voor jou om deze rol te spelen? Heel interessant en leuk. En ik vond echt een uitdaging, omdat het een heel vervreemde rol is. Ik ben nog wel echt, mijn eigen met meidje. Dus dat is heel interessant. Ik heb sowieso nog net heel veel toneelspelen. Dus dat doet wel echt een uitdaging wat dat betreft. Ja. En we staan hier op Margipolen, het eiland, het grootste eiland van het Tjoekermar. Hoe is het om het hier te spelen? Wie het oors west als het ergens oors in Bantegeer bijgelijks dit speel je zo is? Het stuk zelf op zich hier natuurlijk kerst oeral spelen. Maar dit is zo'n prachtig mooi eiland. En wij woonden, toen we hier Perilien met ideeën gingen, woonden wij toch wel een aparte locatie zieken, een mooie locatie. Ja, en dan komt je de eerste keer en dan stiert je en dan denk je van jongens, dit is de locatie, dit is hoeft niet eens een decor te bouwen, want het decor stiert er al. Ja, en dat versterkt het stuk natuurlijk vol. Ik denk wel dat het qua sfeer en indrukwekkendheid zeker mij spelen. Het is ze is hier op een eiland, dus dat is sowieso al een hele reis naar daar. Dat jouwt al iets aan de beleving natuurlijk. En dat we het echt met wetter kennen spelen wat in het wetter moet. En op het strand, dat jouwt wel echt een extra beleving, denk ik. Het is sowieso al een succes in die zin dat het is natuurlijk staps op die boot en een fase door het Tjoekermar, dat is al een cadeautje. En dit plak is een cadeautje. Deze spelers binnen een cadeautje. Het stik, het is Sinterklaasavond, maar ik denk dat de mensen hier wel een goede tijd hebben zullen.